Hallo allemaal en welkom bij deze video van Fred Outdoor. In deze video ga ik jullie wat do's en don'ts vertellen over de Poolse Lavur tent. Nou, de Poolse Lavur tent. Deze bestaat uit twee delen, twee poncho delen, dus twee tenthelften. En deze wordt ook wel Poolse palatka genoemd. Nou, deze Poolse palatka, de Lavur tent, is heel erg populair binnen de bushcraft community, de bushcraft wereld. En als je het kanaal van Fred Outdoor een beetje kent, dan weet je ook dat ik heel veel gebruik maak van het tentje. Simpelweg omdat deze gewoon heel goed bevalt en mij veel plezier oplevert. Nou, naar aanleiding van deze video's is me wel eens wat gevraagd over de Poolse Lavur tent. En heb ik besloten om er een videootje over te maken. Nou, wat mij is opgevallen, dat is dat de tent vaak verkeerd wordt opgezet. Nou, als het dan begint te regenen of begint te sneeuwen, dan kan dat ervoor zorgen dat die begint te lekken. Nou, ik ga jullie wat specificaties vertellen over de Lavur tent en hoe je deze op de correcte manier opzet en tijdens vertrek op een gemakkelijke manier kan oprollen, opvouwen, zodat je hem weer makkelijk mee kan nemen. Nou, als je van plan bent om een Lavur aan te schaffen of je hebt er net één op de kop getikt, dan hoop ik dat deze video je een beetje op weg kan helpen. Nou, de tent die bestaat uit twee helften, wat ik al aangaf. En ik heb ze alvast aan elkaar vastgeknoopt, zodat deze één geheel vormt. Nou, tevens heb ik deze lussen aan het uiteinde van de tent bevestigd. Ja, dit levert één, mij extra ruimte op. En twee, ik kan in plaats van haringen kan ik ook stokken gebruiken die hier wel doorheen passen en niet door het kleine ringetje heen passen. Nou, elk tentdeel die weegt per stuk 1,5 kilo. Nou, de tentpaal die bestaat ook uit twee helften, 4 delen en samen maakt dat één tentpaal. Nou, ik heb een koordje met de lengte van de tentpaal toegevoegd. Die gebruik ik om zelf een tentpaal van een tak te maken die ik in de omgeving heb gevonden en die op maat te zagen. Ja, zorg er wel voor dat het een solide tak is en niet een halfgaar tandenstokertje die dwars door midden kan breken als je de tent wil opzetten. Nou, veel bushcrafters maken gebruik van dit principe. Nou, de tentharingen. Je kan dus ook stokken gebruiken, de omgeving. Dit zijn de originele tentharingen die erbij zitten. Echter, ik heb ze vervangen door eigen tentharingen. Maar dat is persoonlijke voorkeur. Ik heb zelf nog een ridgeline, wat koord en een karabine toegevoegd, zodat ik de tent ook zonder tentpaal kan opzetten. Wat voor meer ruimte binnenin zorgt. Dus opties, opties, opties. Nou, het tentdoek is van geïmpregneerd canvas. Dus erg geschikt voor herfst- en winterseizoen. En ook erg geschikt als je veel gebruik maakt van kampvuren. Dat als er een vliegende vonk op je tentdoek komt, dat er niet meteen een brandgat in zit. Wat natuurlijk wel het geval is bij een trekkerstentje of een tarp. Nou, de tent is niet voorzien van een grondcel. Nou, heavy duty zeg ik altijd. Nou, dat heeft voor's en tegens, pro's en cons. Ja, de tent is op gewicht. Elke tentdeel weegt 1,5 kilo, wat ik al zei. En in totaal maakt dat 3 kilo, plus er komen nog toebehoren overheen. Nou, hij is niet echt heel erg geschikt om te gaan hiken. Het kan natuurlijk wel. Ik heb er een 2-daagse hike mee gelopen. Maar ja, hij is echt op gewicht. Oké, de tent opzetten. Zoek een vlak stuk uit waar je kan gaan staan met je tent en fatsoenlijk kan liggen. Spreid de tent op deze manier uit. Nou, zorg ervoor dat je de buitenkant
de buitenzijde aan de buitenkant heb. En de binnenzijde aan de binnenzijde. Dit klinkt heel logisch, maar vaak ligt hierin de fout tijdens het opzetten. Oké, dit is de buitenkant, de knopen van het mouwgat aan de buitenzijde. Tevens kun je het ook hier aan zien. Hier loopt de naad. Dit is de buitenkant. Nou, als ik jullie dan de binnenkant laat zien, dan zie je ook duidelijk verschil. En aan de binnenkant heb je hier een flap zitten. En hier een soort van opening bij de mouw. En je hebt deze touwtjes. Nou, zorg dat je de ingang plaatst daar waar je hem wil. Dat die alvast aan de goede kant zit. Niet dat je later bedrogen uitkomt. Ik heb de ingang gemarkeerd met 2 gekleurde parakoordjes. Ik begin eerst met de haringen rondom. Daarna plaats ik de tentpaal. Ik zorg ervoor dat het voetje aan de onderzijde zit en deze aan de bovenzijde. Daarna verstel ik alle haringen. Zorg ervoor dat de tent goed strak staat. Niet dat het een voddenbal is. Oké, de tent is erg donker van binnen. Je kan de gaten van de mouwgaten, die kun je gebruiken om open te zetten, zodat je wat lichtinval hebt en wat ventilatie. Ventilatiegat. Zorg ervoor dat die 2 flappen goed over elkaar heen zitten. Dat je een dubbele waterdichte laag hebt. Kijk, de Lavue-tent biedt ook mogelijkheden om een tentkachel te gebruiken. Dus om een hot tent te maken. Echt ideaal. Alleen veiligheid staat hierin voorop. Veiligheid. Zorg ervoor dat de tent goed is opgezet. Dat hij er strak bij staat, de buitenzijde aan de buitenzijde enzovoort. Zodat de tentkachel er goed onder past. Ga kijken waar je in de tent wilt gaan liggen, wilt gaan slapen. En open de kant waar je de kachel op gaan plaatsen. En zorg dat die vrij is. En plaats daaronder een brandwerende deken. Nou, zorg ervoor dat het kacheltje horizontaal staat. En niet tegen de tentdoek aan, dat er genoeg ruimte omheen zit. En zorg ervoor dat de in- en uitgang van de kachelpijp dat die in één rechte lijn staat, zo op deze manier. Maak altijd gebruik van een beschermkap om de kachelpijp heen, zodat de kachelpijp niet in aanraking komt met het tentdoek en te warm wordt en daardoor vlam kan vatten. Nou, maak je gebruik van een tentkachel in je tent. Zorg dan altijd voor goede ventilatie. Oké, het oprollen en het opvouwen als je wil vertrekken. Nou, de achterzijde,
De andere kant die is dubbelzijdig dichtgeknoopt en de voorzijde die heb ik enkelzijdig dichtgeknoopt. Zodat ik tijdens het opzetten daar het meeste gemak van ervaar. Nou, ik heb hem zoals nu heb ik hem uitgespreid en ik ga hem eerst 1 keer dubbel vouwen. Ik ga dus van een 8-hoek naar een 4-hoek. Kijk, daarna vouw ik hem nog een keer dubbel. Naar een 2-hoek. En nog 1 keertje, omdat het kan, vouw ik hem dubbel. Zodat ik 1 hoek heb. Kijk, de bovenzijde, de punt, gooi ik naar achteren toe. Naar het uiteinde. Daarna vouw ik deze 2 flappen naar de binnenkant toe. Zodat je een rechthoek krijgt. Daarna leg ik de toebehoren erop. En rol ik hem op. Nou, ik gebruik riempjes, maar deze zitten er officieel niet bij. Die zijn van mezelf om de rol vast te zetten. Nou, ik heb jullie een aantal do's verteld over de Poolse Lavue tent. Hopelijk is het bruikbaar. En dan zeg ik bedankt voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Mooi.